En de eerste reactie was... Zoiets hoort eigenlijk niet tussen woningen in te staan. Uitslaande brand in je buurt, hierachter. Het is toch wel dichtbij. Ja, een flinke vlammenzee bij meubelmaker Antonissen. En dat betekent bange momenten voor de bewoners van de Fatimastraat in Breda. Want de fabriek staat vlakbij. We waren onderweg, dus in Ulfhout waren wij. En toen kregen we van de buren te horen van... Kom gauw naar huis toe, want Antonissen staat in brand. Toen wij hier even binnen waren dus en gekeken wat er aan de hand was, werd ervoor gebeld en daar stond een politieagent van u moet direct uw woning verlaten, want er is brandgevaar. Het vuur dreigt over te slaan. De meubelmakerij staat midden in een woonwijk, daarom moeten aanliggende huizen worden ontruimd. Na een paar uur wordt het sein brandmeester gegeven. Iedereen mag weer terug naar huis. Wij mogen dus achterna, die komen dus in de achtertuin, in verband met wat gevaarlijke stoffen of wat anders dus... nog zouden liggen. Tussen ramen dicht en niet naar buiten? Ja. Omdat de muren bij de brandgang op instorten staan, is dit nog verboden terrein. De oorzaak van de brand is trouwens nog steeds niet bekend. Maar dat het een impact heeft gemaakt, is wel duidelijk. Mijn reactie was inderdaad hand voor de mond slaan. En dan is het net of een stukje, een draaimaag.